Politie zoekt getuigen van schietpartij, dat hebben ze gisteren laten weten. Het gaat om informatie over een zaak die vermoedelijk verband houdt met een poging tot moord in juni. Met behulp van deze informatie hoopt de politie de verdachte te kunnen opsporen. Op zondag 14 juni 2026 tussen 4:30 's middags en 6 uur vond er een ernstig incident met vuurwapens plaats op de parkeerplaats van een apotheek aan de Rooseveltweg. 2 mannelijke verdachten, beide gewapend met een vuurwapen, losten meerdere schoten in de richting van een groep van 4 personen. De politie die wil weten wie informatie over deze zaak heeft, want na de daad vluchtten de 2 verdachten weg in een grijze Kia Rio met geblindeerde ramen. Waarschijnlijk van een bouwjaar tussen 2022 en 2024. De politie doet een beroep op de gemeenschap om informatie te verstrekken die kan bijdragen aan het oplossen van deze zaak. Dus was u getuige van deze schietpartij? Heeft u beelden daarvan? Heeft u meer informatie? Neem contact op met de politie via 917.